Dit is Derch de Bibel, eerste Kjennichs, program nummer 3. De Bibeltekst voor deze lektion is Kapital 3, vers 5, Derch Kapital 4, vers 34. En dat programma zag we wo David bij het eind van zijn leven kwam, en dan wo hij Salomo naar zich roepen deed, en beveelde hem aan wo hij als koning zal regeren. Vandaar waar we zijn dat God im droom naar Salomo kwam en reed met hem. We waren zijn wo Salomo God naar wijsheid vroeg, en dan waar hij aanvang te regeren als koning over Israël, en wat hij voor een indruk had over alle nationen rond zich. Ik laat die nu waren aan te horchen in dit programma, om te zijn wat we in deze lektion van Salomo te leren hebben, beides van wat hij recht deed, en ook van wat hij niet recht deed, naar God zijn bevel. Herr, ik dank die waarde voor dien woord en bid dat u dat mocht rijkelijk zijn te alle te horchen. Amen. Hier is prediker Elmer Rijmer met het programma Derch de Bibel. We zijn nu in dat derde kapitel in dat eerste Kjennichs boek, en ik vang vandaag aan in den 5e vers. Salomo zijn Kjennichrijk is nu een bijzondere weg bestätigt. Salomo weer dergweg ook een goede man, aber niet zo geestelijke zonne als zijn vader David weer. Aber de Heer wordt nu met hem arbeiden. Eerste Kjennichs 3, 5e vers. De Heer gaat openbaart zich te Salomo in een droom en een nacht en zei te hem, vraag, wat zal ik die geven? God deed nu niet te mensen reden en dream, oder zich dem weg openbaren te ons. We gaan nu God zijn woord. Wanneer du een droom hast gehad, dan zei niet dat de Heer te die gereed heeft door derg. Hij reed te ons en zijn woord. Salomo had niet God zijn woord zoals we dat nu hebben. En God reed te hem in een droom. En zegt te hem dat hij vragen zal naar wat hij veelt als Kjenich. Dat hij zeer wijs weer en wat hij nog vroeg, is een bewijs als mij zo, dat hij wat wijsheid had, voor dem dat hij vroeg. Als de Heer te Salomo zei, dat hij hem geven wordt wat immer hij nog vroeg, is mij zo, dat de Heer God wist dat Salomo niet fähig weer, de Kjenich te zennen, en zichzelf. En wanneer het erop aankomt, wer van ons is fähig die arbeid te doen, die de Heer ons gegeven heeft? Niet einer. We kunnen niet eenmaal een christelijk het leven. En de Heer heeft ook niet gezegd dat we dat zullen proeven, ohne zijn kracht en fähigheid. Wat hij eindelijk wel, is zijn leven en een derg ons te leven. Salomo had kunt nog veel hebben goed vragen, en er steeds wist hij wat hem veelt, en hij vroeg nog wijsheid. 6e vers. En Salomo zei, du hast dien deine, mijn vader David, grote leeftoligheid bewezen, zoals hij verder wandelt en waarheid en gerechtigheid, en met zijn ganse hart. En du hast deze leeftoligheid voor hem gehouden, en dem dat du hem een zin gegeven hast, op zijn troon te zetten, zoals het nu is. Salomo weet dat hij een grote verantwoordelijkheid heeft, en dem dat hij op David zijn troon zet, en wist zeer goed dat hij niet fähig weer in zichzelf dat te doen. 7e en 8e vers. En nu, o Heer mijn God, du hast mijn Kjenich gemaakt, en mijn vader David zijn steed. En ik zie maar een kleine kind. Ik zie niet fähig uit te gaan en een te komen, en dien deine is manken volk dat du erwählt hast, een groot het volk, zodat die niet totale zijn. Er zijn zoveel. Hij dacht zo dat hij maar zo als een kleine kind weer, wanneer het met ervaring te doen had, en we zo hij weer niet fähig zo'n grote nation te leiden. En dan zelfs zijn we alle niet fähig God zijn arbeid te doen. We moeten dat anerkennen. Dan kan God ons die fähigheid geven. Zij nu wat Salomo vraagt. De 9e vers. Daarom geeft dien deine een hart dat verstandnis heeft, dien falsch te rechten. Dat ik onderscheiden kan tussen godet en bezet, dan wer is fähig dit, dien groot het volk, te rechten. Salomo wil nu een hart hebben dat verstandig is, God zijn volk te rechten. We zeiden en hier je weinig, dat Salomo nog wijsheid vroeg, en dat is ook zo.
Aber no wat van een wijsheid vroeg hij? Hij vroeg no politische wijsheid. Wijsheid dat volk te regeren. En de Heer geeft hem dat ook. Hij vroeg niet no goede geestelijke wijsheid, zeg maar. Wie willen dat niet voorbijglappen laten. En de 2 boeken die Salomo schreef, Sprüche en dat predikerboek, is wijsheid te vinden voor dit leven en deze wereld. Besonders dat Sprücheboek. Wijsheid besonders voor jonge mensen. En dat predikerboek is een beetje meer van geestelijke wijsheid beschreven. En dag, en zien alle, deden zijn vroeger zijn hart van dem Herr God weglokken. Hij had niet gevraagd naar geestelijke wijsheid. Hij vroeg naar politische wijsheid, en God geeft hem dat durch zijn ganse leven. 10e en 11e vers. En dem Herr God geval wat Salomo zei, dat hij naar dat gevraagd had. En God zei te hem, wist du nou dit gevraagd hast, en hast niet nur een lang leven gevraagd, ook niet dat du zeer rijk was zijn, en hast het niet nur die vriend leven gevraagd, aber hast nog verständnis voor die zelfs gevraagd, zodat du goed het gerecht even kanst. Jo, Salomo wil wijze entscheidingen maken. En wens ik van en onze regeringen en onze nationen, en kunnen mensen hebben die zich vergenomen hadden, dat ze wijze entscheidingen maken worden en ihre ambten. Aber dat schijnt dat zo volken, willen ze bloos hoog bereemd zijn, en maken volken entscheidingen die zeer ten schade zijn voor die nation, en dat land en die mensen. Ze willen jaren en aangeweeld zijn, en verspreken allerhand, dat ze goed weten dat ze niet ervallen kunnen, en reden van hoe fähig ze zijn voor die ambten. Ze geven ver, dat ze al die nationen ihre problemen terecht maken kunnen. Maar wanneer ze in aangeweeld zijn, dan blijft alles ermee zoals het weer. En veel mannen die willig worden zijn, om te erkennen dat ze niet fähig zijn, en worden zich op dem Herr God verlaten, die wijsheid te hebben dat te doen veelt. Maar dat is wat Salomo deed, en dat geval God zei. Hij zegt nu, 12e vers, zei, ik ga je doen verdienen wat u vroegst. Zei, ik ga die een wijze en verstandig hart gegeven, zodat door geen als je was verdi, zoals du worst zijn, en daar wordt ook geen nodig zijn, zoals du worst zijn. En Salomo is voor alle tijd zoals geen andere, een wijze harscher. Wanneer du Sprüche en prediker Salomo lezen worst, dan worst menselijke wijsheid lezen dat buitengewoonlijk is. Ik meen daarmee niet dat die niet van God zijn. Liever dat de wijsheid die in die boeken is, zo'n wijsheid is die mensen brokken kennen voor dit leven. 13e en 14e vers. En ik ha die ook dat gegeven voor wat u niet vroegst. Beidest, veel heb en goed en eer, zodat er niet ene mag al die Kjennichs wordt zijn, zoals du worst zijn, al die dag. En wanneer du en mijn weg wandelen worst, mijn verschriften en mijn geboten te houden, zoals die vader doof deed, dan wil ik die ook lang het leven geven. Zeg maar, de moed weer dooft. Dat wil je dan een menselijke moed. En vielleicht niet buitenmaal te hoog. En doch, weinig Kjennichs zijn jemals door gekomen en herrschen. 15e vers. En Salomo woek op en zei dat weer een droom. En hij kwam naar Jeruzalem en stond voor dem Herr God zijn bundeslood arche, en opfer brandopfer en opfer vreedopfer, en hij moek en vast voor al zijn dienen. De brandopfer en de vreedopfer werden een beeld van dem Herr Jezus Christus. Dat brandopfer is een beeld van waar hij is, en dat vreedopfer is een beeld daarvan dat hij vrede moek, durch zijn bloed op een kruis. Weil hij is waar hij is, kan hij ons een rechte verwantschap geven met God. Zijn bloed vergeten mocht dat merkelijk, dat we onze zenderschuld kunnen los worden. En dat laatste poort van dit kapitel is beschreven van een bijspel van Salomo zijn wijsheid. Hij heeft een kloeke antwoord tot een interessante probleem. We werden 2 vrouwen die hoeren werden. Die hadden 1 levend kind en 1 dood. En beide zeiden dat dat levend eerd weer. Zij brachten dit probleem naar Salomo. Wat was u je doen ha? Hoe was uitvingen woont de rechte moeder weer? Nu, tot deze tijd worden zij kunnen uitvingen,
aber sie hadden tot die tijd nicht die Fähigkeit, zo'n uit te vingen. Hij zei te de vroers, wils je beid zeggen dat dat leven je kind junt is, waar we dat beebtje aan de helft snijden, en dan krijg je jeder een helft ha. De moeder, die nicht de reichte weer, die geen leven had voor dat kind, zei, goed, snijd dat aan de helft. Aber die reichte moeder zei, nee, doe dat niet. Je heeft haar leven dat kind. Salomo wist dat die moeder die wellig weer, dat kind op te geven, zodat het kon om leven blijven, weer de reichte moeder. 28e vers. En gans Israël hield van dat gerecht dat de Kjennichs gegeven had, en zij vechten dem Kjennich, dan zij zagen dat God zijn wijsheid en aan weer, reicht het gerecht te even. Er is bloos een bijspel van de veel wijze entscheidingen dat Salomo moest während zijn jaren als Kjennich. En nu komen we bij dat 4e kapitel. En dit brengt dan dat Kjennichrijk wat dat hechtste. Dat Kjennichrijk had vrede en welstand. We willen alle vrede hebben, niet zo? En dan kan Salomo endlich een vredensheld namen, een dooft en krijgsman. Over de vrede, die Salomo ervoren deed, kwam de dooft de krijgsman. Dit heeft een geestelijke lektie voor ons. Veel mensen denken zo dat God onze zin vergeven deed, wils hij leeftollig is. Aber God deed niet zin vergeven durch leeftolligheid, vriend. Door wir een krijg, vriend. En door wir een groot opfer. Bloot is vergoten worden, zodat we kunnen zinde vergevenis hebben. De Heer Jezus Christus moet vrede voor ons, durch zijn bloot op een kruis. Dat is bloos, durch Jezus zijn bloot, dat we kunnen vrede hebben. God macht uns ganz in den Rein, aus dem Blut von Jesus Christus, nur der ewig selig sein, durch das Blut von Jesus Christus, so schön es uns ihm gut, denn alles in den Flut, dann so wie ganz erreicht, dat op hij het zien goed zegt. Wat kan onze schuld verstehen, plus het bloed van Jezus Christus. Wat wenden de nacht niet meer, plus het bloed van Jezus Christus. Zo schön es uns ihm gut, en alles in den Flut. Dan so wie ganz gereicht, dat wird het ihm gut sagt. Gott versehnt uns hier mit Gott, bloß das Blut von Jesus Christus. Gott hat uns ein Hand, bloß das Blut von Jesus Christus. So schön es uns ihm gut, denn alles in den Flut. Dann so wie ganz erreicht, ganz verheilt ihm gut sagt. Was dat laatste aangebracht, dat is het bloed van Jezus Christus. Wat maakt ons gerecht voor God, dat is het bloed van Jezus Christus. Zo schön es uns ihm gut, denn alles in den Flut. Dan so wie ganz gereicht, das wird jetzt ihm gut sagt. Vor der Sturz aus der Welt, aus dem Blut von Jesus Christus, auch wird uns nun Himmels Zelt, aus dem Blut von Jesus Christus.
zien goed, neemt alles in den voet. Dan stoot die langs gerecht, dat we krijgen zien goed staat. Eerste Kjennichs feier, de eerste 6 vers. En de Kjennichs Salomo weer Kjennich over gans Israël. En dit weer de harscher, den hij had, dem Sadak zijn Asaria wie als priester, Elahoref en Ahia, dem Sisha zijn zeens als schrijvers, en Jehoshaphat, dem Ahilud zijn als boter, en Benaja, dem Jehoiada zijn wie over de armee, en Sadak en Abiatar weer de priester. En Asaria, dem Nathan zijn wie over de officieren, en Zabud, dem Nathan zijn wie de heiste officier, en dem Kjennichs zijn vriend. En Abishar wie over den huishold. En Adoniram, dem Abda zijn wie over de skloofarbeider. Deze eerste paar vers geven ons de nomes van Salomo zijn everste. Een van die weer dooft zijn grootjingen. Also worden de Salomo zijn neffen zijn. En dan is door de Asaria, die in den 5e vers erwähnt is, die weer entweder dooft zijn groot zijn, oder dem profeet Nathan zijn. 7e vers. En Salomo had 12 officieren over gans Israël, en die brachten eten en zo wieder voor dem Kjennich in zijn huishoud. Jeder ene had een monat, wo hij dat eten verzorgen deed. De 12 officieren kwamen aan van de 12 geslachten, een van ieder geslacht. Die deden dem Kjennich in zijn regering verzorgen, met wat er veelt. Dit weer zo als Salomo dat volk taakse deed. De 12 zijn dan in de nächste vers aangetekend, maar ik word die niet lezen. 20 en 21ste vers. Dat Juda en Israël volk weer zeer groot, zoals de zand bij dat meer, en zij aten en dronken en vrede zich. En Salomo regeert over al de Kjennich-rikken van dem Rifa, bat de Filisteër land, en bat de grens bij Egypte. Zij brachten geschenken, en deden Salomo dienen, zolang als hij leefde. Dit weer een bijzondere tijd voor de Israël-nation, daar weer groot het welhabend en vrede. De krijgstijd weer voorbij, daar weer goed genoeg voor een jeder einem. En dat is een kleiner, bloos een kleiner voorbeeld van wat nog komen wordt, en dat 1000 jaar terug. 24e vers. En Juda en Israël weer zeggen, en jeder ene woont onder zijn eigen wijnstok en onder zijn eigen vijeboom. Vandaan gans tot Beersheba, zolang als Salomo leeft. Er zijn meerdere dingen die ik hier erwähnen wil. Dit weer een bijzondere tijd voor Israël en Juda. Dit weer een tijd waar door schutz en zekerheid weer. En dat is wat dat we nu niet hebben, wens niet in de meeste landen in de wereld. God zegt in zijn woord in Jesaja 57, 21, daar is geen vrede voor de godloze, zegt mijn God. Maar daar komt nog een grote vredetijd, wanneer de ware vredensheld wordt komen, Jezus Christus zelfs. In Salomo zijn tijd woonden jeder ene in zijn ene wijnstok en vijeboom. Dat meent dat er niet ene weer, die in een zeer stromend huis woont, en dan een arme familie ergens wordt die in een zelt of een zeer armend huis woont. Die waren alle zo meer overeen. Jeder ene had zijn ene bit land, een oftbeem, jeder ene woont in gemütlichkeit op zijn ene stad. En dat weer zo van Dan tot Beersheba, dat heet van noorden tot hem zuiden. En dat weer zo voor de ganze 40 jaar, dat Salomo regeert. 26e vers, en had ik nog dit. En Salomo had 40.000 peertsruimen voor zijn krijgswagens en 12.000 peertsritter. Ik wil een beetje tijd nemen hier. Dat peert weer een krijgstier. En God had gezegd dat zij niet veel peerd zullen toop zamelen. God had zeer genauw bevel gegeven dat zij niet zullen peerd
oder viel Frühes haben. 5. Mose 17, 16. Aber hij zal nicht Pied vermehren für sich selbst, en hij zal ook nicht dort falsch train naar Egypte nemen, zodat zij Pied vermehren worden, dan de Herr Gott heeft de Jünd gezegd, je zullen nicht meer dem Weg gaan. En zij, Salomo deed beidest, Pied en Frühes vermehren. Hij had Pieds straling hier en daar aan alle wegen en dat Israël land. Er was een stad, waar nu nog een deel te zien is van welke van Salomo zijn Pieds straling. Dat is bij Megiddo. Dat is een grote humpel eerd, dat niet weit af is van den Esterloon tol, waar we leven dat de laatste grote terug wordt getricht worden. Daar is wat eeuwig gebleven van een van Salomo zijn Pieds straling. Dat is nu al zo meer vervallen. Maar daar is toch nog te zien hoe groot dat alles toch weer. Daar zijn ook nog de trabben te zien, waar de Pied otter. De staling alleen, waar hij kunt 450 Pied houden, op die ene stad. En 2 Kronieken 9:25 zegt het, dat hij staling had voor 4000 Pied. Ik weet niet correct waar het recht is. Er zijn andere steden waar dat zegt dat hij ruim had voor 40.000 Pied. En dan op een andere stad voor 4000. Wat immer, dat zijn veel Pied, vriend. Jo, hij deed Pied vermehren. En dat weer jagen Gott zijn wijsheid, zeg maar. Jagen Gott zijn woord. Nu zegt dat hier een wat van Salomo zijn wijsheid. En mij interesseert dat de Herr Gott am zoveel wijsheid geeft, trotzdem dat hij in ene zaken zo aangehoorzaam weer tot dem Herr Gott. Maar wat Gott zijn genood. 29 vers. En God geeft Salomo zeer veel wijsheid en verstandnis, en een bijzonders groot het hart, zoals dat zand dat om zee even is. En Salomo zijn wijsheid weer geraten, als de wijsheid mank al den die am oosten woonden, wijzer als al de wijsheid in Egypte. Dat oosten dat hier erwähnt is dat part van waar de wijze mannen kwamen als Jezus geboren weer. 31 vers. Hij weer wijzer als alle andere mannen, wijzer als de Ethan, de Esrahita, en Heman, en Chalkel, en Darda, de Mahal zijn zeens, en zijn bereimdheid verspreidt zich door al de nationen rondom. Wanneer we ook niet wieder weten van den die hier erwähnt zijn, aber 4 wijze mannen zijn erwähnt in des vers. 32 en 33 vers. En hij had 3000 spreuken gedicht, en 1005 leden. En hij reed van beem, van de zijdebeem die in Lebanon zijn, sogar wat een Isop die uit de wand ruut was. Hij reed ook van tieren, en vegel, en kruipende treten, en van vers. En zoals hier gezegd, dat hij 5000 spreuken dichten deed. Maar we hebben al een paar honderd die voor ons beschreven zijn in de Bibel. En dan denkt hij dit nou. 1005 leden. We hebben nu mensen die denken, zij hebben veel leden gedicht, wanneer zij 100 of zo gedicht hebben. Maar 1005? Hij wie een goede ledendichter. En we hebben bloos één van die leden in de Bibel. En dat is wat we dat hoge lied namen, of dat hoge lied. Hij reed, en Emmahan die dichten, van beem, cederbeem, die in Lebanon zijn, wat een Isop plant. Dat is een kleine zwakke plantje, dat bij stenen was, en de smalle steden tussen stenen. Hij reed ook van verschillende tieren en vegel, van kruipende dingen en vers. Hij moet die alle gestudeerd hebben, zodat hij van den schrijven kan, zeg maar. Hij kan die, weer bekend met zeer veel verschillende, en wist genep hoe die wassen en zo wieder. Hij schijnt interesseert zich voor alles. 34 vers. En dat kwamen mensen van alle verschillende steden Salomo zijn wijsheid te heren. Verschillende Kjennichs op de eerd, die gehoord hadden van zijn wijsheid. Salomo zijn wijsheid weer nu aan de ganse wereld bekend. En veel kwamen nu aan om zijn wijsheid te heren en ervaren. Ik wonder manchmal, hoe hij tijd had voor alles dat hij deed. En daarna tijd had voor al zijn vroers en zijn grote familie. Hoe kan hij dat alles nou komen?
Zoals ik zei, we hebben een paar van zijn spreken, en veel van wat hij daar zegt, is diep. En dan moet je niet lezen om dat te verstaan. Dat is in dat spreekboek. En zoals ik zei, we kunnen daar veel van leren, hoe we ons verhouden zullen in deze wereld en ons leven, en dat is bijzonder zo voor jonge mensen. Dat is goede raad voor je weinelijk leven, voor je schaftsleven, voor familieleven. En alles dat hij daar zegt, is zeer praktisch dat iedere dag en in verschillende lagen en toeval aan te wenden is. Ik heb eenmaal hier zeggen, en ik heb dat ook zelfs gezegd, dat een goede weg dat spreekboek aan te wenden, en ik heb het ook gedaan, is iedere dag en een maand een kapitel te lezen. Wanneer dat eerste kapitel lezen deed, de eerste dag en een maand, en dan dat tweede kapitel de tweede dag en zo wieder, dan voor de meeste maanden kan een dat dag lezen in een maand. En dan dat tweede dag lezen de nächste maand, en zo wieder en zo wieder. Je wasse maanden, moet je dan meer als één kapitel lezen, voor een paar dagen. Dus er zijn 31 kapitel en dat spreekboek. Ik wil niet zeggen dat een mens zich wordt bekeren kennen, doordat dat hij dat spreekboek lezen wordt, maar hij wordt zeggen, zeer goede regel vinden voor zijn leven. Wanneer een mens zich bekeren wil, dan is het goed de evangeliumsbücher te lezen in dat Nieuwe Testament. Bijzonder dat Johannes evangelium. En ik raad ook van harte dat u dat deed. Dat wordt die den weg wijzen, hoe du kanst dat eeuwig leven hebben. Krijg nu, vandaag. Ik word dat nächste Mal met dat 5e kapitel aanvangen. En dat wordt te doen met dat redmaken den tempel te bouwen. Dat is een interessant kapitel, vriend. Also bet dat nächste Mal, Gottes zegen, mijn vriend. Jesus weet, versprach ik zie, dat geeft hij ons zichzelf, en je weet, en hij nu die, heeft die op van wie am best. Hij hat God niet veert, hij deed mijn schuld. Jezus stark und lied für mich, mit mir.